Derde zondag door het jaar. De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. Toen Jezus vernam dat Johannes was gevangen genomen, week hij uit naar Galilea. Met voorbijgaan echter van Nazareth vestigde hij zich in Capharnaüm aan de oever van het meer, in het grensgebied van Zebulon en Naftali. Opdat in vervulling zou gaan het woord van de profeet Jesaja. Land van Zebulon, land van Naftali, liggend aan de zee over Jordanië. Galilea van de heidenen. Het volk dat in de duisternis zat, heeft een groot licht aanschouwd. Over hen die in het land van doodse duisternis gezeten waren, over hen is een licht opgegaan. Van toen af begon Jezus te prediken en te zeggen: bekeert u, want het rijk der hemelen is nabij. Eens toen hij zich bij het meer van Galilea ophield, zag hij twee broers, Simon die Petrus wordt genoemd en diens broer Andreas. Ze waren bezig het net uit te werpen in het meer. Het waren namelijk vissers. Hij sprak tot hen: komt, volg mij. Ik zal u vissers van mensen maken. Terstond lieten zij hun netten in de steek en volgden hem. Iets verder zag hij nog twee broers, Jacobus, de zoon van Zebedeus, en diens broer Johannes. Met hun vader Zebedeus waren zij in de boot de netten aan het klaarmaken. Hij riep tot hen en onmiddellijk lieten zij de boot en hun vader achter en volgden hem. Jezus trok rond door geheel Galilea, terwijl hij als leraar optrad in de synagoge, de blijde boodschap verkondigde van het koninkrijk en alle ziekte en kwalen onder het volk genas. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, die profeet Jesaja, die heeft het in dit evangelie over het volk dat in duisternis zat. Dat is dus een uitdrukking van mensen die geen toekomst zien. Daar is dus iets mis in dat land. En er is een groot licht opgegaan. En dat licht, dat hebben we een paar weken geleden gevierd met Kerstmis. Jezus zelf, die heeft ons daarvan overtuigd door zijn woorden, door zijn daden. U kunt dat allemaal heel mooi rustig nalezen. In het Nieuwe Testament heeft hij ons ervan overtuigd dat dit leven een eeuwig leven kent bij God. Maar niet automatisch. Jezus verbindt daar wat aan vast. Hij zegt namelijk: bekeert u, omkeren, want het rijk der hemelen is nabij. Het is een ademzucht van ons verwijderd. En omdat Jezus ons dat met Kerstmis, met die geboorte, dat we dat gevierd hebben, en nu langzamerhand op weg gaan naar carnaval, de 40 dagen tijd en Pasen, is dat eigenlijk, omdat we dat kerstkind hebben gevierd, is dat ook een uitnodiging om na te denken over dat hiernamaals. En ons daarop voor te bereiden door te bekeren. En die bekering, dat vinden we een beetje terug bij die apostelen, namelijk dat tweede gedeelte van het evangelie, waarin Jezus die apostelen roept. Hij roept ook ons. En dat is het mooie, hij roept elk mens. En dan is het voor ons altijd de uitdaging: hoe gaan wij om met die roepstem? Kom en volg mij, zegt hij tegen die apostelen en ook tegen ons. En dan spreekt hij ons heel persoonlijk aan. En dat is de uitdaging voor ons, telkens weer opnieuw, van hoe gaan wij op die roepstem van hem in? Want wat ook heel mooi naar voren komt, en waar ik in mijn eigen leven ook altijd mee bezig ben geweest, dat is, hij verkondigde een blijde boodschap, goede vrienden. Dus dat geloof, dat moet iets zijn wat ons blij maakt. En zo lijkt het niet altijd. In alle eerlijkheid
Dus het lijkt zo niet altijd, maar het is een blijde boodschap. En dat lijkt niet altijd zo, omdat we ons vaak oriënteren op die mensen om ons heen. En dat is een terechte valkuil waar we in kunnen vallen. Maar als je persoonlijk met Jezus in die oproep van hem ingaat, van om hem te volgen, dan wordt het inderdaad iets persoonlijks tussen jezelf en tussen onze lieve Heer, Moeder Maria. En dan wordt het inderdaad een blijde boodschap. En als je dat ontdekt hebt, dat laat je ook niet meer los. Amen.